Wopke Hoekstra, naast minister van Buitenlandse Zaken ook nog leider van het CDA. De partij is zichzelf opnieuw aan het uitvinden op een moment dat er cruciale verkiezingen aankomen. Heel hartelijk welkom, meneer Hoekstra. Laten we niet meesomberen met alle analyses over het CDA en de tegenvallende peilingen. Halvering, geloof ik. Rekent u nog op klinkende winst voor het CDA aanstaande woensdag? Nou, klinkende winst is misschien wel heel veel gevraagd, maar wat u zegt klopt wel. Ik moet echt veel terugdenken aan die gemeenteraadsverkiezingen van vorig jaar. Toen was ook een week van tevoren waren er allerlei peilingen en allerlei experts die zeiden het wordt een halvering. En uiteindelijk hebben wij wel wat verloren, maar is die uitslag veel beter uitgepakt dan verwacht. Wat belangrijker is, vind ik, dan die discussie over de peilingen, is zorgen dat wij als CDA er zijn voor heel Nederland. Dat we met goede bestuurders blijven werken aan een toekomst voor iedereen in welke uithoek van het land. Voor iedereen, ook voor de boeren bijvoorbeeld. CDA was natuurlijk toch altijd ook wel de plattelandspartij. Nou, iets breder dan dat, maar zeker ook voor het platteland. Ja. Vertrouwen de boeren u nog? Nou, ik denk dat heel veel boeren hebben gezien dat het afgelopen jaar verre van op rolletjes is gelopen. En we hebben natuurlijk massaal protest gezien in de samenleving. En ik vind ook terecht dat we daar met de komst van Remkes en ook met toch nadrukkelijk een been bijtrekken op de inhoud, dat we daar wel een koerswijziging hebben ingezet. Maar vertrouwen de boeren u nog? Nou, ik denk het wel, maar ik denk dat zij ook zeggen, kabinet geeft duidelijkheid. Dat is de discussie die u net ook met mevrouw Hermans had. Je kan niet aan de ene kant over het land allerlei plannen uitstorten en allerlei verwachtingen uitstorten. En tegelijkertijd mensen in hun oor blijven roepen en anders gaan we halveren. En je moet de veestapel halveren. Je moet mensen wel perspectief bieden. De boze achterban die stond gisteren in dat Zuiderpark. Boeren en een hoop andere mensen die ontevreden zijn met dit kabinet. Ja, dat waren uw mensen. Dat was uw achterban. Ja, het zijn volgens mij twee verschillende groepen. Gisteren hebben we echt een hele diverse groep mensen gezien die al veel langer boos zijn. En als ik daar naar die rapportages kijk, zijn ook overigens de meest verschrikkelijke dingen gezegd. Over politici, over journalisten. Zag je daar ook veel mensen die ook protesteerden in de coronatijd. Waar ik eigenlijk veel gevoeliger voor ben, dat is die hele grote groep boeren, bij wie ik bij velen ook op het erf ben geweest. Ja. En die wat heel anders zeggen. Dat zijn de mensen waarvoor geldt, waarvan Remkes zei, wanhoop in de ogen van redelijke mensen. Mm-hmm. Dat zijn mensen die niet op het Malieveld stonden. LTO zei ook, dit is niet onze demonstratie. Maar dat zijn mensen die van de politiek verwachten dat wij met redelijkheid tot oplossingen komen. En dat zijn ook mensen die vertrokken zijn. Vertrouwen komt te voet en gaat te paard. Ja, zij zijn te paard vertrokken richting BBB. Ja, en ik vind het dus in ieder geval de opdracht voor mij en voor het CDA om naast die mensen te staan. Die mensen van perspectief te voorzien. En het eerlijke verhaal is dat het natuurlijk niet allemaal bij het oude blijft. Maar dat er wel degelijk een goede toekomst is voor de boeren in Nederland. Met een vitaal platteland, met een eerlijke boterham. En al die jonge meiden en mannen die ik heb gesproken aan de keukentafel. En die zeggen, wij willen eigenlijk dit bedrijf overnemen. Maar kan dat wel? Is dat wel verstandig? Wat voor toekomst is er dan? Dat zijn de mensen waar wij ons voor moeten inzetten, juist ook als CDA. En wat voor toekomst is er dan als voor het CDA? Hoe krijgt u dan die mensen terug? Die mensen die zo teleurgesteld zijn en waar u eigenlijk zoveel begrip voor heeft? Nou, wij zullen het eerlijke antwoord is dat wij dat straat voor straat, huis voor huis zullen moeten herwinnen. Maar dat met welke boodschap? Dat doen wij, wat mij betreft, met een verhaal wat gaat over de inhoud. Een verhaal wat zich juist afzet tegen de polarisatie van met name ook het afgelopen jaar. Een verhaal voor heel Nederland. Waarvan wij zeggen, luister eens, er is heel veel aan de hand in onze samenleving. Je ziet ook op allerlei manieren zie je een tweedeling die door die samenleving loopt. En of het nou gaat over dorpen die verweest zijn aan de randen van Nederland, of de binnenstad van hier, Amsterdam of Rotterdam. Of bijvoorbeeld, vorige week zat ik bij een collega van u, het ging over de politiesterkte in Limburg. Dan zie je dat Den Haag er te weinig is voor elk van die 12 provincies. Dat moet anders. En dat kan op die postzegel die wij zijn, 41.000 kilometer, waar we met 17,5 miljoen mensen wonen, kan dat ook anders. En wij zullen als partij moeten zorgen voor de inhoud. Ze moeten zorgen voor saamhorigheid en voor degelijk bestuur. Dat is ook de traditie van het CDA. Inhoud, saamhorigheid, degelijk bestuur en daarmee de provincie. Dat is eigenlijk wat de wederopstanding moet worden van het CDA deze verkiezingen die, zoals u zelf zegt, waarschijnlijk geen winst zullen opleveren? Ik ben optimistischer dan dat, maar kijk, uiteindelijk, en dat is overigens ook de reden dat wij ook in deze periode met de inhoud zijn gekomen, is dat de opdracht van de politiek, dus dat verhaal van heel Nederland.
Het verhaal over de dienstplicht. Daarmee articuleer je, laat je zien wat je als politiek belangrijk vindt voor de samenleving. Het wij-verhaal in een, een samenleving waarom, die individualiseert. En, mensen mogen het daar hardgrondig mee oneens zijn. Ja. Maar ik doe dat, en het CDA doet dat, omdat wij vinden dat juist ook in verkiezingstijd, maar sowieso, je als politiek, als politieke partij, en zeker vanuit de traditie van het CDA, je moet laten zien waar je voor staat. En dat heeft u nu uitgelegd, dat is heel goed. U wilt verder volgens mij. Ja, ik wil verder. Ik wil los van het CDA, want goed dat we het hierover hebben. Maar er zijn prangende kwesties. Stikstof wil ik het natuurlijk ook met u over hebben. Dirk Boswijk, prominent CDA-kamerlid. Zeker. U spreekt hem vaak. Ik ben bang, zegt hij, bij het Nationaal Plattelandsdebat Veenendaal eergisteren. Ja. Ik ben bang, zegt hij, dat het kabinet valt over stikstof. Meerdere keren heb ik gedacht, laten we er maar mee stoppen. Heeft u dat ook wel eens gedacht? Nou, wat wij zeker hebben gezien afgelopen zomer is dat de polarisatie maximaal was. En dat de resultanten van het kabinetsbeleid was dat provinciebestuurders niet meer aan tafel zaten. Dat boeren niet meer aan tafel zaten en dat natuurorganisaties niet meer aan tafel zaten. Heeft u gedacht dat het kabinet gaat vallen? Nou, toen heb ik tegen de CDA'ers wel gezegd, luister eens, ik wil dat we die stikstofkoers bijstellen. Ik wil dat we ik wil dat Remkes aan het werk gaat, maar ik heb ook opvattingen over wat daaruit moet komen. Ik ga dat doen omdat ik vind dat uiteindelijk je in Nederland als politiek er moet zijn om met oplossingen te komen, maar daar ook draagvlak bij moet realiseren. En als dat niet lukt, dan is niet het doel voor het CDA om het kabinet te laten klappen. Maar dat kan wel de ultieme consequentie zijn. En dat heb ik ook tegen de collega's van het CDA in het kabinet gezegd. Wanneer was dit precies? Dit was afgelopen zomer. Dat was ongeveer hetzelfde tijdstip dat u dat interview gaf aan het AD, waarin u het jaartal 2030 niet meer heilig noemde. Exact. En ik vind overigens, sowieso, in deze hele gepolariseerde tijd vind ik dat je als politiek, en zeker vanuit de traditie van het CDA, dat je er bent voor het algemeen belang. Okay. Laten we eens even zo komen. Ik wil toch even uw vraag afmaken. Hmm? Dat je er bent voor het algemeen belang. En dat betekent dat je niet lichtvaardig de handdoek in de ring gooit op het moment dat het moeilijk wordt op een onderwerp als stikstof of migratie. Ik wil het graag maar tegelijkertijd even. Sorry dat ik u onderbreek, meneer Hoekstra. Is wel, de één zin nog. Is het wel de opdracht om daar ook te zorgen dat je het belang dient waar je voor te staan hebt? Ik wil graag zo concreet mogelijk met u praten over dit onderwerp: stikstof. En heel concreet is mijn vraag nu aan u: moet de verplichte onteigening, wat u betreft, uit de stikstofwet? Ik hoop dat u daar een helder antwoord op geeft. Dat ga ik doen, maar ik ga daar niet een plat ja-nee antwoord op geven. De realiteit is dat er in Nederland vrijwel nooit iemand onteigend wordt. Vrijwel nooit. En ik ben ervan overtuigd dat dat ook op dit hele lastige dossier niet nodig zal zijn. In geen van die provincies. Maar er is tegelijkertijd, en dat hoort ook bij het eerlijke verhaal, er is geen van ons 17,5 miljoen die de garantie krijgt van de overheid dat het in zijn hele leven nooit zal gebeuren. Dus je moet er alles op zetten om ook te zorgen dat je hier in redelijkheid met fatsoen tot oplossingen komt. En dan zal het niet nodig zijn, okay. Is mijn overtuiging. Uw site vandaag, we hebben het nog eens even goed bekeken, de CDA-site. De standpunten van CDA.nl op het gebied van land- en tuinbouw. Daar staat met zoveel woorden, wij zijn tegen gedwongen onteigening. Wat is ja, natuurlijk. Ja, precies wat ik u net zei. Dat wij er tegen zijn om dat te doen. Boswijk heeft daar overigens ook, haalde u net aan, heeft daar in de Kamer ook moties over aangenomen. Dat je een heleboel stappen te nemen hebt. Precies die dingen waar we de provincies eerlijk gezegd de afgelopen maanden vooral op in de weg hebben gelopen vanuit Den Haag. Dat er een heleboel dingen te doen zijn. En ik ben ervan overtuigd dat je die figuur, dat is natuurlijk rampzalig voor mensen, die figuur van die onteigening, dat je die dan niet tegenkomt. Maar een van de dingen die zich sowieso in dit debat wreekt, en eerlijk gezegd ook weer hier, is dat we het dan op de spits drijven en dat we dan willen dat we daar naar een soort absolute ja-nee toe willen. De boeren, zegt u, die hebben duidelijkheid nodig. Hè? Dat zegt u zelf ook. Ja, maar daarvan maar hierover dus wenst u geen duidelijkheid te geven. Jawel, dat doe ik wel. Want ik denk, en ik ben ervan overtuigd, dat het zonder die onteigening kan. Maar voor u en voor mij en voor al die 17,5 miljoen Nederlanders geldt dat je nooit van de overheid op een briefje krijgt dat het nooit gebeurt. Maar de praktijk is, kijk naar de afgelopen decennia, er wordt in Nederland vrijwel nooit iemand onteigend. En laten we kijken, want zo moet het ook. Heel precies naar de praktische situaties in de provincies. We hadden het al over Limburg, maar neem Brabant. Gaat op slot qua bouwvergunningen in de buurt van natuurgebieden. Daar zeggen bestuurders, ook van het CDA, het gaat zo slecht met de natuur, er is geen tijd te verliezen.
En wat ze ook zeggen, die bestuurders, in vrijwel alle provincies... wij hebben duidelijkheid nodig. Wij kunnen boeren niets bieden. Wanneer start die opkoopregeling? We hebben geen mandaat, we hebben geen budget. Er is niks. Ja, ik vind dat een terecht verwijt. En ik vind ook dat als je nou één ding de landelijke politiek... van de afgelopen 9 maanden kan verwijten, en dus ook het CDA... Is het dat er heel veel tijd is opgegaan aan discussiëren... en aan polarisatie. En dat allemaal ertoe heeft geleid dat gesprekken die eigenlijk al gaande waren... op sterk water zijn gezet. Wat wij nu te doen hebben is in april te komen met dat landbouwakkoord. En daar moet in zitten hoe we boeren om kunnen gaan met innovatie. Hoe je daarvoor certificering kiest. Daar moet in zitten hoe zij een goede boterham kunnen verdienen. En ook hoe er een redelijke prijs betaald wordt in de supermarkt. En vervolgens moet men in die provincies aan de gang. En dan zou mijn voorstel zijn dat zodra dat landbouwakkoord er is... en de sector daar zijn handtekening onder zet... de provincies gewoon eens een aantal maanden hun werk laten doen. Ja. En niet voortdurend vanaf de zijlijn ons er tegenaan bemoeien. Want dat is eerlijk gezegd wat zich het meeste heeft gewreekt. Ja, het zijn heel veel CDA-bestuurders ook, hè? In absoluut, die provincies. Absoluut. Die zich in de steek gelaten voelen. Nou, ik heb heel veel contact met ze. Met Erik Ronnes, we hadden het net over Brabant. Met Henk Jumelet in Drenthe. Maar met elk van die 12 lijsttrekkers van ons. En veel daarvan zijn ook gedeputeerden. En in essentie zeggen die precies wat ik hier nu ook aan tafel tegen u zeg. Laat ons beginnen. Laten we in redelijkheid aan de keukentafel dat op een fatsoenlijke manier doen. En dan komen we daar met elkaar uit. Ja, maar u noemt het landbouwakkoord wat nog tot stand moet komen. Daar wordt aan 7 tafels vergaderd door allerlei belangengroepen. Zeker. Het is natuurlijk wachten op Brussel. Het is wachten op wie zijn de piekbelasters, die 3000. Dat is ook nog niet duidelijk. Hoe ga je die Gordiaanse knoop, hoe ga je die ontwarren? Nou, dat is dus precies wat we moeten doen. Daarom noemde ik ook dat landbouwakkoord er in april echt moet komen, wat mij betreft. Dat die regeling voor die piekbelasters, dat die er dus ook met vliegende vaart moet komen. Want dan kan je aan de gang. En dat wreekt zich eerlijk gezegd vanaf eigenlijk het begin, misschien moet je zeggen vanaf vorige zomer, natuurlijk de hele tijd in dit debat. Dat er geen duidelijkheid is, dat mensen, en dat begrijp ik ook. Maar is dat niet ook aan u te danken? Want u bent degene bijvoorbeeld die dat jaartal 2030, u had het er net over, ter discussie gesteld heeft. Die provinciebestuurders die zeggen, wij hebben behoefte aan duidelijkheid en een goede handzame regeling. En wat gebeurt er? Den Haag loopt ons in de weg met allerlei discussies. Nee, maar het is precies andersom. En ik heb dat ook niet lichtvaardig gedaan. Maar ik heb een heleboel boeren gesproken en overigens een heleboel anderen ook gesproken de afgelopen zomer in die provincies. En wat zeiden zij, terwijl ze allemaal niet aan tafel zaten? Luister eens, wij willen wel. En wij realiseren ons ook dat het leven niet in alle opzichten blijft zoals het was. Dus dat er aanpassingen nodig zijn. Dat we meer zouden kunnen doen op het gebied van natuurbeheer. Dat we meer te doen hebben met alle sectoren. Niet alleen de boeren op het gebied van stikstof. Maar dat moet wel met redelijkheid. Dat moet wel met de menselijke maat. En provincies moeten dat doen. Daar kan je niet als landelijke politiek voor aan de tafel gaan zitten. Nee. Er zat niemand. Er was in april, in de zomer zat er niemand meer aan tafel. De winst van de komst van Remkes en de afspraken die vervolgens daaruit zijn voortgevloeid, is dat we in ieder geval, en dat doen we het al 400 jaar in Nederland, dat we met elkaar kijken hoe we in redelijkheid tot oplossingen komen. Ja. We hadden het net over VVD-bestuurders die zeggen van de provincies moeten in verzet komen tegen het landelijke stikstofbeleid. Er zijn ook een hoop CDA-provinciebestuurders die dat zeggen. Ja, weet u die even die vraag. Ik had het erover met mevrouw Hermans. Die provincies, die provinciebesturen, dat zijn natuurlijk bestuurslagen. Ja. Waar we voor nu naar de stembus gaan, die volledig in hun recht staan, toch? Waar mevrouw Hermans net volstrekt gelijk in had, en u zei dat volgens mij ook, zij zijn geen uitvoeringskantoren. Zij hebben een eigenstandige verantwoordelijkheid en zij moeten ook zometeen per provincie kijken hoe je met het stikstofbeleid omgaat. Het is natuurlijk sowieso de tragiek, altijd, maar zeker nu, van de provinciale verkiezingen. Het zijn provinciale statenverkiezingen. Maar als een soort dronken soldaat gaan landelijke politici voortdurend door de linies heen. Terwijl je eigenlijk het daarover zou willen laten gaan. Maar goed, dat gegeven, daar hebben we nou eenmaal mee te leven. Wat ik van groot belang vind, is dat zometeen elk van die bestuurders, en ik heb ze echt wekelijks, alle 12 aan de telefoon, dat die kunnen beginnen, dat wij als Den Haag ze ook in staat stellen om dat te gaan doen. En dat wij als de wiede weer gaan zorgen voor dat landbouwakkoord. En wanneer kunnen ze beginnen? Ja, ik denk in april. Weet is u, dat niet veel te laat? Nou, in april komt in ieder geval dat landbouwakkoord. Wat essentieel is, woensdag gaan we stemmen. Daarna zullen al die colleges weer gevormd moeten worden.
En met al die polarisatie zullen al die provincies straks wel gewoon weer bestuurd moeten worden. Dan kunnen we dat hele uitsluitcircus kunnen we weer parkeren. Want dan moet er gewoon gewerkt worden voor al die miljoenen mensen in onze provincies. Dat wordt nog wat als BBB de grootste partij wordt in een boel provincies. Maar dat is wel de reden dat wij als CDA ook hierin weer gezegd hebben... wij gaan los van de PVV en Forum, waar we rechtsstatelijk een groot probleem mee hebben... gaan we niet op voorhand allerlei partijen uitsluiten. Want na die verkiezingen, ondanks alle retoriek van nu, moet er straks bestuurd worden. Wordt er gevraagd om redelijkheid, wordt er heel Nederlands gevraagd om geven en nemen. En dat mogen mensen ook verwachten van u ons. U gaat geen partijen uitsluiten? Los van die twee. En dat heeft echt te maken met... dat zijn PVV en FVD. En hoe zij zich gedragen ten opzichte van de rechtsstaat. Uiteindelijk het belangrijkste wat ons allemaal bindt. Vind ik dat je juist verschillen moet overbruggen. Het is toch wat, hè? Die uitspraak van de Raad van State. Die beruchte, beroemde stikstofuitspraak. 2019 was het. Ja, 4 jaar geleden. We zijn toch eigenlijk geen steek opgeschoten sindsdien? Nou, we zijn wel degelijk opgeschoten. Ook als je kijkt naar hoe boeren hebben, ik geloof sinds 1990... meer dan 60% van hun eigen stikstof hebben ze naar beneden gebracht. Hetzelfde geldt voor de mobiliteit. En de mobiliteit en de bouw hebben met name de afgelopen paar jaar hebben dat gedaan. Maar het is waar dat wij twee dingen hand in hand te brengen hebben... en dat we als politiek daar te langzaam op geacteerd hebben. Zorgen voor een goede natuur, ook voor de volgende generatie, dat is één. En twee, zorgen voor een vitaal platteland... waar mensen gewoon ook een goede toekomst kunnen hebben. Het klinkt allemaal zo mooi, maar tegelijkertijd, meneer Hoekstra, zit Brabant op slot... met die bouwvergunningen. Ja. De natuur is er zo slecht aan toe dat er geen vergunningen meer kunnen worden gegeven. Het is wachten tegelijkertijd op de regelingen die er misschien komen voor de boeren. Die er snel zullen en moeten komen. En nogmaals, dan mijn pleidooi zou echt zijn om daarna ook provincies de kans te gunnen om het werk te doen. Want daar moet het gebeuren. Er is geen enkele Haagse politicus die in Zuidwest-Drenthe of in een stuk van Brabant kan bepalen hoe een groepje boeren met elkaar het beste verder kunnen. Of hoe je een piekbelaster, een bedrijf, verder zou moeten laten gaan met de stikstofcrisis. Dat kan men alleen maar provinciaal doen. Daar heeft men dat inzicht, daar heeft men de contacten. Dat is niet aan landelijke politici. Er staat heel wat op het spel, deze verkiezingen. Mag ja, dat toch wel een conclusie van dit gesprek zijn? Dat is overigens niet uniek, maar ik hoop zeer dat mensen gaan stemmen. Want inderdaad, het gaat ergens over. En we zien ook duizenden kilometers verderop hoe het is als je niet mag stemmen. Hartelijk dank, meneer Hoekstra. Dank u wel. Bedankt voor het kijken. Vond je dit een goed gesprek? Vergeet dan niet te abonneren. Een like of een reactie achterlaten kan natuurlijk ook. Of bekijk een van de andere interviews op dit kanaal.